Mooi Sidney van Hooijdonk gaat Heerenveen op jacht naar de play-offs. En van Cambuur wie er geen wederopstanding met Peerske. De Leeuwters die hebben haar een deadline bij degradatie, zal ik het. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Ja, het ziet er rond te komen, hè. 1-0 is er voor FC Twente. Wat een mogelijkheden, wat de kansen heb ik zien. Maar daar is hij dan, de sneker Michel Flap. Het hier wel 8-0 wijze kind. En daar is Sidney van Hooijdonk. Kassa, bingo, ja. Hij doet het. Het is Henk Veerman bij de 1-1 in de 18e minuut. Ja! Sidney van Hooijdonk. Hij wordt topscorer van Nederland, jongens. FC Twente wint met 4-0 van Cambuur. Eindelijk. 5 keer verlies op Riegen. En nou eindelijk weer 3 punten van SC Heerenveen. Ja, en de heren die zitten er alweer klaar voor. Geert van Thun, Roelof de Vries en uw speciale gast, Kees Rosemond. Welkom. Dankjewel. Ja, want de opvolger is bekend. Ja, de kogel is door de kerk. De kogel is door de kerk. Ferry de Haan. Just super opgelucht dit, Kees. Ja. Last van de schouders. Ja, een beetje opgelucht, ja. Ja, toch? Zoals Jos er uit. Nee, Ferry de Haan is de nieuwe algemeen directeur van Cambuur. En jou hebben we meerdere keren gezegd. Ferry de Haan is mijn ideale opvolger. Wat had Ferry wat jou net hadden? Nou, eigenlijk alles. Ja. Uit zo'n broeder kop, zo kan zeggen. Ja, dat wel, ja. Daar begint het mee. Dat is zaak onbekend, begrijp ik. Nee, ja, Ferry is gewoon allereerst een hele fijne collega geweest de afgelopen 1,5 jaar. We hebben natuurlijk heel nauw samengewerkt. Ik durf te zeggen dat we een mooie tandem zijn geweest. En nog steeds zijn. Hè. Formeel ga ik 1 juni weg. En ik ben heel blij dat hij het wordt. Ik heb er niks over te zeggen, laat dat duidelijk zijn. Als ik dat had, heb ik gezegd, ja, ik vind het een ideale kandidaat. Omdat hij de ervaring heeft, de club kent. Je gaat meer over je eigen beneming te vertellen. Gewoon zo ver is in beneming, begreep ik dus. Dat heb ik ook gekregen, ja. Ja. Dat is een heel ander hoofdstuk is dat geweest. Ja, dat klopt. Ja. Maar ja, ook daar zijn de meningen over verschillend. Hier heb ik in ieder geval niks over te zeggen gehad, laat het duidelijk zijn. Okay. Ik kan mijn aanbeveling doen en mijn mening geven. En zo sta ik ook bekend, hè. Die geef ik altijd. En daar ben ik ook blij omdat ik dat kan doen. En dat blijf ik ook doen. Ik ben heel blij dat de keuze op hem gevallen is. Ja, Roelof, doe heeft bij de presentatie west van Ferry de Haan. Ja. Waarom is de keuze op Ferry de Haan vallen? Nou, kijk, ik speelde met Dennis Gijsman. Hij is de voorzitter van de Rieve Commissarissen. En die dragen hem voor. Hè, maar het is uiteindelijk gewoon een beslissing om dat hij de nieuwe algemeen directeur wordt. Ze hebben toch gekozen voor iemand intern. Daar ben ze wel heel blij mee. Ze zijn heel blij mee dat het is een beetje de ideale positie is. Dat zij in die intern al aanwezig wie dat hij trok groeien kan. Dennis Gijsman joeg ik om van ja, je moet die zo'n club als Heerenveen is toch eigenlijk een soort van MKB-bedrijf. En hij is zelf hij is het MKB-bedrijf van Vuren Deuren. Dat is wel een MKB-bedrijf. Ja, redelijk groot MKB-bedrijf denk ik dan. Ja. Hij is zelf de directeur van zo'n bedrijf. En hij zei het is heel erg belangrijk om zelf maar de voeten in de klei te staan. Maar dat je net een top-down directeur bent, maar iemand die maar iedereen goed kent. En hij leidt heel goed bij de club. Meesten vinden hem leuk, sympathiek, kan goed, maar dan kan ik wel beslissingen nemen. Doof vies de Mek leuk en Doof vies de Mek sympathiek? Net al belangrijk in deze. Dat is het belangrijkste misschien wel. Enorme lul. Nee, ik vind het Haan. Ik ben blij dat jij het zegt. Ja. Laten we het gewoon maar benoemen. Ja. Dus het kopwoord, Kees Rosemond, dubbelpunt. Ja. Daar is een hele grote... Ja, precies. Nee, prima, ja. Laten we even jaren wat Ferry de Haan er zelf over te vertellen net. Natuurlijk blij en trots dat ik vanaf 1 juni algemeen directeur van deze prachtige club mag worden. Ja. Hoe graag wilde jij dit? Nou, best graag, want anders had ik het denk ik niet gedaan. Maar nee, er ligt een mooie uitdaging voor ons allen. Hè. De weg die op dit moment bewandeld wordt, die gaan we verder proberen te ontwikkelen en verder uit te breiden. Dus ja, daar wil ik graag mijn steen aan bijdragen. Hij zit straks bij ons in de podcast, Kees Rosemond. Heb je nog mooie, warme laatste woorden voor Kees? Nou, zeker hoor. Ik ben blij met Kees. Hij is goed voor mij geweest al die tijd. We werken prima samen. We hebben ook heel veel lol samen. Dat is heel belangrijk. En ik denk dat Kees absoluut een pluim verdient voor in een roerige tijd in te stappen. En toch een behoorlijke rust te behouden en te bewaken daarin. En daar is hij gewoon heel sterk in. Daar is hij heel veel tijd aan kwijt geweest. Dus dat is zeker een compliment voor hem waard. En ik ben blij dat ik met hem heb samengewerkt. Ik denk dat hij wel tranen in de ogen heeft nu. Denk je ook niet? Ja, het heeft met de leeftijd te maken. Maar dit vindt hij niet leuk. Nee, vindt hij niet leuk, nee? Jawel hoor, vindt hij leuk.
Maar goed. Ik voelde hem aankomen. Ja, je voelde hem aankomen. Ja. Ik heb wel begrepen dat zin het leeftijd een dingetje is bij jullie. Nou ja, ik word sowieso wel een beetje gepest hier en Ja, daar. dat hoor ik een En beetje. ik niet in de laatste plaats. En ik moet eerlijk zeggen, dat zal ik enorm gaan missen. Want het hoort er allemaal bij. We hebben heel veel humor onderling. We hebben enorm gelachen. Dat doen we nog steeds. En daarmee de combinatie van heel hard werken. Dus dat is denk ik de goede combinatie geweest. Ja. Zien we Maar ik ben tranen, regelmatig in de maling zien we genomen. tranen in de ogen? Nee, dat Deze zijn is- wel lenzen. Oké. Dat zijn de lenzen. Dat zijn, ja. Maar goed, we zullen net uw leeftijd hebben. 63 weer toch? Dankjewel, ja. Alsjeblieft. Ja. En Goed jij zo. bent ook alweer? Hoe oud ben je? Oh, wat een jonkie nog. Wat een jonkje nog. Wat een jonkje nog. Nee, 4 jaar lang hebben we jou directeur geweest bij Heerenveen. Wat wie nou het allermooiste moment? Een moment dat er uitspringt. Oh jongens, zoveel mooie momenten. Wat ik altijd bij me zal houden was het moment, wat ik wel vaker heb gememoreerd. De wedstrijd tegen Ajax, op het moment dat wij de hoofdsponsor gingen aankondigen, Aus Nutria. En dat ik om me heen kijk in vol Abelenstra, met een goede sfeer. Alleen daarna werd alles anders. Maar dat moment op zich, toen we nog niet wisten dat corona kwam. Ja, dat was wel een moment dat ik tegen de mensen om me heen zei, het gaat nog lukken ook. We zijn met wat bezig, maar ik zie toch wel dat het vruchten af gaat werpen. Dus dat is voor mij een onvergetelijk moment. Maar er zijn er heel veel geweest. Ja. Dat is eentje die me zo 1, 2, 3 wel te binnen schiet. Ja, Roelof, dus zo is van, ik vind Ferry de Haan leuk en ik vind hem aardig. Maar dan heeft altijd een sign op deze tafel van, ja, ik hoop toch echt dat de opvolger van Kees Rozemond wat meer het Heerenveen-DNA heeft. Kijk, ik heb gehoord maar Dennis Gijsman en ik maar Ferry de Haan, hoe die uitstrieling, dat is een beetje mijn kritiekpunt. Ik snap wel dat hij... Dat is een beetje teleursteld dus. deze benaming. Nee, teleursteld is een krutwoord. Nee. Nou, hij kan dat natuurlijk nog ontwikkelen. Dus daar maak je een eerlijke kans aan. Ik vind dat hij, denk ik, een goede directeur wezen kan bij Sportclub Heerenveen. Het leader van een MKB-bedrijf, et cetera, et cetera. Voetbaltechnisch had hij natuurlijk al Sjen litten. Komt voorlopig eerst nog geen technisch manager als opvolger van hem. Hè. Maar ik heb één kritiekpuntje. Ik zou het mooi vinden dat zo is, dat een directeur, of vroeger hing je vastzitters bij een sportclub, bij een sportclub in de Eredivisie, dit wordt ook met al die algemeen directeurs, maar vroeger hing je de Jorien van der Herings, Michael van Praag, Riemer van der Velden, Jan Smits, boegbeelden van die club. Eigenlijk show je dat net meer. Dus ik besef me wel dat het een beetje een ouderwetse mening is. Maar ik denk dat het heel belangrijk is om de supporters van Heerenveen weer meer naar het stadion te krijgen als een boegbeeld binnen. Een trainer is daar belangrijk in, goed voetbal is daar belangrijk in, maar een boegbeeld, een algemeen directeur of een voorzitter, is daar ook belangrijk in. Wat straalt hij uit? Kan Ferry de Haan een boegbeeld worden van Heerenveen? Nou, net zoals Riemer het bij Galeeks West had. Hij zal het denk ik absoluut net op die manier invullen. Want hij beschikt net over de natuurlijke dominantie die Riemer in zijn hele leven volgehouden had. Dus dat is gods onmogelijk. Maar Ferry de Haan kan het heel goed redden als hij een gewoon hemzelf bloot. Want ik denk dat het wel een heel natuurlijk mens is. Nou, en als je dan al bij jezelf blijven kennen en jezelf blijven kennen, ja, dan zeg ik net waarom dit net een succes willen kennen. Ja. Wat wel opvallend Want hij is... heeft wel verstand van voetbal. Ik bedoel, dit is hij. Ja, hij weet natuurlijk de technische man, hij weet technisch manager. Precies, hij heeft wel het betaald voetbal-DNA. Dus ja, ik denk dat dat prima kan. Ja, maar wat dan opvalt, die functie, die hoort hij eigenlijk, toch? Hij bloot echt verantwoordelijk voor technische zaken. Ja. Kun je dat dan combineren? Nou ja, dat denk ik wel. Maar nog even terugkomen op dat boegbeeld. Ik ben dat volledig met jullie eens. Alleen boegbeelden worden ook gecreëerd in de looptijd van de periode dat iemand het hoofd van die club is. Ja, en dat was heel lang vroeger. En dat was vroeger heel lang. En Ja. toen ik begon was de gemiddelde looptijd van algemeen directeur bij een club 1,8 jaar. En dat is natuurlijk veel te Wil je kort. nooit boekbeeld? Nee. En heel eerlijk gezegd, ik heb die discussies vaak met mijn collega's. Ook ik ben Robert Eenhoorn. Robert Eenhoorn zit 9 jaar bij AZ. Ja. Robert is het boekbeeld van die club, omdat hij het aanspreekpunt is al jaren. En dat moet je verdienen, dat moet je krijgen. En dat gaat ook in de loop der jaren. Ga je dat creëren. Ja. Maar wees dat het wie vaak als van een Herik en Riemer van der Velden neemt, dat wie een prettige combinatie van het harde zakenleven en die voetbalwereld die er als een soort apart ei is, die skill past of zoiets. Ja. Zag ik eruit. Nou, dat was een geweldige combinatie. 100%. De Rietdekker uit Rotterdam, waar hier Riemer het dan weer hoort. Ja. En zijn naam zal de maat. Er zat iets in die wereld waarvan je zegt, ja, dit is toch wel mooi. Maar dit weer de paardenfluisteraar uit Bergen. De paardenfluisteraar uit Bergen. Ja. Die ken ik nog niet deze. Nee, ik heb een bijna bijnamen gehad de afgelopen periode. Iedereen doet het op zijn eigen manier. Ik heb het oprecht geprobeerd te doen op mijn manier. Benaderbaar te zijn. Het in de juiste manier in te vullen, op de juiste manier in te vullen met elkaar, samen. En we maken allemaal fouten, laat het ook duidelijk zijn. Die heb ik ook gemaakt. Alleen in de loop der jaren ga je ook meer ervaring krijgen. In wat het allemaal betekent om zo'n club te runnen. En niemand die zo'n baan neemt en zegt, ik weet precies wat mij te wachten staat, spreekt de waarheid. Want je hebt geen idee waar je aan begint. En dat heeft Ferry meer, omdat hij natuurlijk vanuit dezelfde groep waar we vandaan komen,
de volgende stap neemt. Ja. Hij heeft al die 1,5 jaar ervaring met elkaar werken. Hij kent de club en dat maakt het een stuk makkelijker. Zo Ferry een speler wijzen, dan zul je zeggen, goede stap, logische stap. precies, Van Excelsior naar Heerenveen. Ja. Niet van Excelsior naar AS Roma, om maar eens dat te noemen. Ik vind het wel logisch eigenlijk. Ja, ik ook. Ja. Jongens, we hebben aan een paar stellingen, maar je staan echt 2 mokken, sportcast-mokken, mooie PSA op tafel. Die zullen we aan de prijswinnaars, die zullen we aan bekend maken aan het eind van dit programma. Want we hier natuurlijk die like and win actie, Geert. Heeft er iets van mooi kregen? Het is Denk het net, hè? volstrekt nog maar voorbij. Ja, het werk op Twitter en dat is net als het riool. Het riool. Ja. Dus dat zit helemaal net op Twitter. Nee, geen Dus zo heeft de actie ik net liked. Maar er zijn een heel soort mensen die dat vol ja, hebben. mooi, fijn. En die winnaars die zullen we aan het eind van dit programma zullen we bekend maken. Nou, eerst de stellingen. Een paar stellingen en kwart op antwoordje en dan komen we de letter op waarom. Ja? Altijd leuk, hè, stellingen? Ja, kan niet Komt-ie. Kees, komt-ie. Ik heb het beter dienen als mijn vagonger, Luc IJzerga. Geen mening. Nou, je moet ja of nee, Ja dat of ken je, nee, Kees. maar u mag er later op terugkomen. Ja. Ja. Dat is in ieder geval een antwoord. Tjong. Ja. Ja. Dat doen we. Roelof, Sidney van Hooijdonk werd topscorer van de Eredivisie. Ja, natuurlijk. Ja? Oh, Jij krijgt een makkelijke vraag. ja. Ik kan nog nog hier vandaan. Geert, het leukste... Geert het Cambuur? Het Geert ook Cambuur. Ik heel bang. Ja, het leukste van de wedstrijd Twente-Cambuur, wie het broodje Beenham. Ja, absoluut. Oké. Gewoon? Nee. Maar dat ze die zo'n Twente halen. Ja, weet ik wel, jongen. Maar dan kom ik daar met mijn papier hield voor die balie en dan zei sorry, alleen elektronisch betalen. Pinnen. Ja, pinnen. Ja. Ik ben zo'n klooier, jongen. Mijn vrouw heeft zo'n Antiel. pinkaart. Ik heb dat zelf al. Dat stond wel op Twitter trouwens ook, hoor. Dat stond al op Twitter. Ja, dat mis ik dan Nee, allemaal, dat heb Kees. je toch Ja, Dus geen broodje Beenham. Ik was dat broodje Beenham tot op, laten we zeggen, 40 centimeter genaderd. Je rook hem al. Ik rook hem. Ja. En ik had er zin in. Mis. Mis. Gaat. Maar we parkeren op P1 of ik niet? P3. Peter, Ook nog fel open. P3. En ook nog 4-0 verloren. Jongen. wat een heerlijke snij. Ja, Oké, de laatste jongens, de laatste is weer voor Kees, hè. Jim Sjoggen mij nooit meer weer waarom in de voetballerij, ja of nee? Nee. Nee. Dus je liet er nog een iepering? Ja. Ja, misschien zorgen we daar nog aan waarom in de Ik voetballerij. zeg nooit, jongens. En ik heb geen idee. Absoluut niet. Ik maak helemaal geen planning, maar ik sluit het ook niet uit. Nee. Maar ik dacht dat het hele pittige fjouwer wien bij Heerenveen. Jawel, maar ik herstel ook snel weer. Als ik een maandje rust heb, dan gaat het wel weer. Oh, echt? Ja, gaat het zo rap? En dan ga ik me overal weer mee bemoeien thuis. En dan zegt mijn vrouw, ga in godsnaam weer wat doen. Wordt het niet eens tijd voor een club? Zit hij daar wel op het terras in te roelen? Ja, En dan denk ik, ja, maar dit is het ook niet. Nee, hoor, Laat ik maar weer wat doen. dat wordt ook niks. Als je nou een hoers in Amsterdam jij krijgt, ik denk misschien dat Pierre Eringa even bellen, raadcommissaris van Ajax. Nee, ik begin met het huis in Amsterdam. Daar hebben we druk genoeg mee. Gerry Hamster is er waai, dus dat speelt ik. Dat is ook wel aardig. Ja. Ja. Nou, laten we dan even wat serieuze onderwerpen bij de kop Ja. pakken, jongens. Want de financiële situatie op water krijgen. De hier van het stadion moest naar onderen. Er moest een nieuw trainingscomplex komen bij Heerenveen. Welke van deze treien is vol gerealiseerd? Stikvraag. 3 kruisjes. Kom je zo weer bij Amsterdam, 3 kruisjes. Vroeg jij ze af zo? Of niet? Nee, ik wil daar wel enige nuance. Alle drie niet in die zin. Ik wil wel enige nuance in aanbrengen. Ik heb nooit gezegd dat dat op korte termijn geregeld zou worden. Ik heb wel gezegd dat het een doelstelling is. En die doelstelling die is er nog steeds. We maken daar wel stap in, maar het is een lang proces. Het is heel simpel. Jongens, je hebt een huurcontract. Om daarmee te beginnen. Dat loopt tot 2031. Die is bij ieders welzijn is die getekend door 2 partijen. En daar zit iedereen gewoon aan vast. Laat dat duidelijk zijn. Er ligt een lijst over het onderhoud. Hebben we allemaal getekend. De zogenaamde demarcatielijst. En alles wat je daaromheen wil doen en beter wil krijgen. Dat is een kwestie van we moeten allebei willen. Allebei in de zin als 2 aandeelhouders, de gemeente en de club Heerenveen. En het mag niet zo zijn dat daarmee Sportstad zeg maar ten onder gaat, omdat in één keer de huur stilvalt. We zijn het er allemaal over eens dat er een andere situatie moet komen. Gesprekken worden nog steeds zeer intensief doorgevoerd op dit moment op aandeelhoudersniveau, rechtstreeks met de gemeente. Ik durf echt te zeggen dat dat de goede kant op gaat. Maar het is een heel lang proces. En we vinden allemaal nog steeds dat de huur te hoog is. En we vinden allemaal dat er wat aan moet gebeuren. En ik ben er nog steeds van overtuigd dat we daar in goede harmonie uit gaan komen. Alleen Maar bij jouw onderstel, Sanjo, van dat is een van de dingen die met prioriteit achter zit. Dat is een to-do-listje. Ja, en daar zijn we heel ver gekomen. Het is nog niet afgerond, zeker niet. Net als met SKW. Alleen we hebben wel helemaal met SKW 4 april hebben wij een presentatie. Ja, Sportpark hebben we een presentatie gegeven aan de raad, aan de raadscommissie. 20 april komt het in de raad en het ziet er naar uit als dat doorgaat. En daar hebben we goede vertrouwen in dat de bestemming van het plan waar wij naar kijken, het noordelijk gedeelte van SKW, dus ten noorden van het huidige sportpark,
Als nou de bestemmingswijziging doorgaat zoals wij hopen dat die doorgaat en de bestemming recreatie mogelijk maakt, dan kunnen we daar ook de uitbreiding gaan faciliteren, waardoor wij weer meer ruimte gaan geven aan de faciliteiten van de VV Heerenveen. Want we doen dat natuurlijk gezamenlijk, hè? VV Heerenveen en wij met onze sportclub. Sport en topsport. Eén probleem, kosten 10 miljoen. Precies. Ja, maar je kan pas En de gemeente kost het waarschijnlijk, die maakt dan een verlies van 2,3 miljoen nog even aantikken. Ja. Dus dan mag ze dan, de gemeente die maakt er nog 20 april zelfs, Kees Rosemond zei. Ja. Zo, de infrastructuur onpassen kost tussen 1 miljoen en 3 miljoen, clubgebouw tussen 1 en 2 miljoen, bestemming van wonen en de sport. En dan wordt zo'n oors altijd huizen gebouwd worden. Nou, die bestemming van 130 wenningen of zo, dat valt naar topsport, kost het de gemeente dus 2,3 miljoen. En de gemeente Heerenveen is al net heel rijk. Hij heeft wel goede hoop dat de gemeente die helemaal instemt. Je ziet gelijk hoe complex de situatie is. En dat Het is maar goed dat Rolf de wethouder net is. En maar dat beoordeelt wel, zeg maar, dat geeft meer inhoud ook aan zeg maar, wat ik al eerder zei. Het zijn geen hamerstukken. Dit zijn processen van jaren. En we liggen nu met een voorstel op tafel met die consequentie onder andere die jij aangeeft. Geeft ook aan hoe ingewikkeld het is, hoe ingrijpend het is. En dan moeten we vervolgens, als daar de klap op gegeven wordt, moet er nog steeds 10 miljoen gefund worden door de club zelf om het allemaal te realiseren. Waar haalt de club dat bij? Nou ja, je kan natuurlijk nooit de markt ingaan om 10 miljoen op te gaan halen over iets dat misschien plaats gaat vinden. Dus op het moment dat is een uitermate onzekere situatie. Ja. Vandaar dat 20 april zo belangrijk voor ons is, dat als daar de klap op wordt gegeven en het is een concretisering van het plan, dan kan je ook daadwerkelijk de markt in om die funding te gaan zoeken. Om te kijken, jongens, wie doet er mee? En maar wat is dan die markt? Waar zoek je dan? Waar haal je dat? Nou, dat zou private equity kunnen zijn. Hè. Daar moet ook een verdienmodel aan zijn. Ja, AZ heeft niet anders gedaan in de periode dat het hun slecht ging. Hebben ze overal geld weggehaald tegen een bepaald rendement. Wij bieden ook rendement voor die fondsen die dan aangeboden worden. Van rendement, hè? Dus je beleggen, investeerders kunnen beleggen. Die kunnen ook beleggen en die kunnen er rendement over krijgen. Maar wat voor winst helpt een club als AZ of Heerenveen eventueel uit het bouwen van een sportcomplex? Nou, het rendement van het sportcomplex, de essentie, over DNA gesproken. Hè. Het DNA van Heerenveen is heel duidelijk. Onze jeugdacademie is onderbelicht geweest. En onze faciliteiten zijn niet meer van deze tijd. Dat is het grootste verdienmodel wat we hebben. Ik zeg altijd, we hebben aan Michel Flap meer verdiend aan Ejuke dan aan Ejuke of aan Amin Sar. Alleen iedereen heeft het over die laatste twee, omdat er 12 miljoen tegenover staat. Het model Michel Flap is hoe we vroeger groot zijn geworden. Jeugd, opleiden, groot maken, trainen. Hè, dus in die academie moet geïnvesteerd worden. Nou, daar staat een rendement tegenover. Dat kan je binnen de wet en regelgeving die er is ook vanuit de KNVB, kan je meenemen in zo'n verdienmodel. En daar hebben wij oriënterende gesprekken over gevoerd met verschillende partijen. En we hebben er wel vertrouwen in dat daar wel interesse voor is. Maar dan moet je wel de zekerheid hebben dat het plan er ook komt. Ik weet nog, bij jouw oorstel, toen zit je Jerek in de studio, zit je op die stoel waar Geert nou zit. En toen zei je van hoe de financiële situatie bij Heerenveen. De kosten die moeten naar onderen en de omzet moet omheen. Nou heb ik met je dat snapte ik. Ja, dat snapte ik. Zover was je. Ja. Zover was ik. Ja. Ik bedoel, de omzet moet omheen en de kosten die moeten naar onderen. Maar feit is, dat is net slaggen. Hoe kan het toch dat het Heerenveen is een van de weinige clubs in Nederland het net slaagt om die omzet te verhegen? Nou, dat ben ik niet helemaal met je eens. Omdat ik had de cijfers in 2009 wie het nog rond 29 miljoen en nu is het de helft, 15 miljoen. Ja, maar dan ga je terug op 2009. Ik ben in 2019 begonnen. Ja, maar goed, die stijgende lijn wie doe al zichtbaar. Nee, maar goed, dat die referentie... Roosevelt Kamer is wie het 16,6 de omzet. Nou is die 15,2. Dat is ook onder een tagje. De personeelskosten binnen van 10,9 naar 13,3. Dus die 2 punten die schijnt niet in, die bin net slag. Nee, maar er zit wel enige nuance in. De daling van de omzet heeft natuurlijk ook wel degelijk te maken met de coronasituatie die we hadden. Toen we in één keer naar beneden donderde werkelijk van, wat was het, 15, 16 naar 11,3 miljoen. Dat was natuurlijk een hele diepe klap. De wereld die stond te schudden en we wisten niet waar we aan toe waren. En alles moest weer opnieuw opgebouwd worden met een sociaal plan. Er moesten nieuwe mensen komen. Dus er moest een totaal andere bedrijfsvoering gevoerd worden om weer die draad op te pakken. Nou, als je nu kijkt naar de ontwikkeling die we meemaken, dan pakken wij die draad op. En het plan wat er nu ligt, we komen naar die 20 miljoen, dat is absoluut haalbaar. En daar geloven we allemaal in, dat we dat ook gaan realiseren. Ja, Takomir, is dat toch? 24, 25. 24, 24. Ja, en ik denk ook als je kijkt naar een de omzet van 20 miljoen euro. Ja, dat is een intern plan wat we hebben liggen. En durven we ook naar buiten mee te komen dat het een reëel plan is. Er zijn een aantal factoren die je daarbij kan beïnvloeden. Dat zijn bijvoorbeeld de seizoenkaartenverkoop. Nou, daar zie je een stijgende lijn. Het aantal OSSH-leden, daar zie je een stijgende lijn. Het hebben van een goede hoofdsponsor. Daar zijn we mee gecirculeerd tot en met het volgende jaar. Komt meer televisiegeld binnen naast? Komt substantieel meer televisiegeld binnen, 7, 8 ton. Daar is een onderhandeling bezig op dit moment over de contracten van de ESPN voor de Eredivisie breed. Wat een hele grote verhoging met zich meebrengt
van, als dit allemaal doorgaat, bijna een verdubbeling van de gelden die beschikbaar zijn. Maar Gaat dat toch eigenlijk? Of? Nou, dat ziet er goed uit. Laat het zo. Het is nog niet definitief, maar die ontwikkelingen lijken erop dat het wel die kant op gaat. Dat dan krijgen alle clubs, hè? Alle clubs krijgen die verheging. Dus daar win je ten opzichte van je concurrent met volle van. Die Santon is wel Santon meer ten koste van Grains, omdat Heerenveen op die ranglijst ook Grains in een keer. Dat is eigenlijk al wist. Jawel, maar toch wel dieper de boekhouding in. Kosten naar beneden, omzet omhoog. Op een gegeven moment ga je naar de kosten kijken, moeten die verder naar beneden, dan ga je snijden. Dan kom je op een gegeven moment op het punt, we zitten in het bot. We kunnen best wel verder snijden, maar dan moet je ambities aanpassen. Kan je dan nog steeds de sportieve ambities nastreven die je hebt als club als Heerenveen, dat je zegt wij willen in het linker rijtje spelen met aanvallend en attractief voetbal. Daar hoort een personeelsbestand bij, daar hoort een spelersbudget bij, wat dat ook rechtvaardigt, die doelstelling. Als je daar verder in gaat snijden, dan moet je doelstelling aanpassen. Dat willen we niet. Dan blijft er over, dan moet de omzet omhoog. Dan moet je vertrouwen hebben in de langetermijnontwikkeling die we hebben op dit moment. En wat veel belangrijker is dan, gedurende dat proces moet je liquide blijven. Je moet in een crisis liquide blijven, zoals we hebben gehad met de corona. Genoeg geld op de... Genoeg geld. Geld op de rekening hebben. Dat is het eerste waar ik naar kijk als ik op de club kom. Hebben wij... dat je een broodje Twenteham kunt kopen als je daar staat. Bijvoorbeeld. Een broodje beenham. Ja. Nou, daar zijn we natuurlijk aardig in geslaagd de afgelopen jaren met de verkoop van spelers. Moet je daarvan afhankelijk zijn of moet je daar niet te veel van afhankelijk zijn, ben ik het helemaal mee eens. Dus op de lange termijn moet je daar een gezondere bedrijfsvoering in hebben. Je bent er wel heel bot van afhankelijk. Nou ja, dat valt op zich mee. Want we zijn er ook de afgelopen jaren zijn we er heel goed in gebleken. Ja. Er is geen trouwens, dat we het er toch goed hebben, dat die miljoenen van Ejuke. Ja. Hoeveel miljoen krijg je hem eigenlijk nog? Nog 3,1 miljoen. Nog 3,1. Ja, en dat zit nog steeds in de pijplijn, maar het is nog niet zeker. Nee. Dus het kan best wezen dat het aan zijn gewoon in het luchtledige daar gaan we niet van uit. Dat zijn zaken die spelen we ook aan bij de FIFA. Hè. Dat is logisch dat je daar alles aan doet om dat geld binnen te krijgen. En uiteindelijk hoop ik dat we weer in een normalere wereld gaan leven. En dat je ook wel weer een situatie krijgt waarin de clubs uit Rusland Europees willen gaan spelen. Ja, dan zullen ze toch aan hun verplichtingen ook vanuit het verleden moeten gaan voldoen. En die vordering die blijft. En die blijft staan. En die is ook aan alle kanten geaccepteerd en geaccordeerd. Ja, dus ook in de vriend dat die 3,1 miljoen op termijn wel op de bankrekening komt. Ja, op termijn wel. Alleen de termijn waarop, daar heb ik geen idee van. Want dat hangt van veel meer factoren af. In die begrutting staat trouwens dat er nog 10 miljoen in besteedt of vorderingen. Dat is dan 3,1 van Joeke. Weet die rest dan? Nee, zoveel staat er niet open aan vorderingen. Dat zijn dan de reguliere handels- en de crediteuren en de debiteuren. Maar, zeg maar waar een vraagteken, als je het hebt over dubieus, noemen we even met een vraagteken erbij. Dan zou deze eronder vallen als 3,1 miljoen. Ja. Die is niet correct, hier is het door het linkerrietje. Doelstelling structureel in het linkerrietje. Cambuur, die moet de doelstelling denk ik bijstellen. Nou, ik structureel in het linkerrietje met dan divisie lager. Ja, want dan is naar Twente Cambuur West. Ja. Is dat een leuke wedstrijd? Nee. Nee? Het weekendwedstrijd. Het weekendwedstrijd. Nee, dat is dus het leuke van voetbal, dat je dus een wedstrijd krijgt. Ik ken al wel een paar keer jongen dat Cambuur zodanig voetbal dat je denkt, ik zit net nog een wedstrijd te zien. Ik is de wedstrijd in Ajax in mijn eerste helft. Ja, nou ja, dat deed Heerenveen trouwens. Ajax die zei, gaat u vooral doorlopen. Dat deed Cambuur direct. Maar de eerste helft had Cambuur geen enkele keer hoe de middelen geweest. Nee, 0 kansen, helemaal niks creëert. En Twente had 21 keer op goals. 21 keer op goals. En dan komt hij, Roelof, dat is de man van de expected goals. Ja. Cambuur in de eerste helft, wat denkst? 0,00. 0,00. 0-0. Dat is nog nooit gebeurd. Dat is weinig. Nou, ja. Dat is... Nou ja, 0,00. Ja, nee, maar het wie eigenlijk bijna deprimerend om naar te zien. En dat vonden de spelers ook. Dat vonden de spelers ook. Maar dat wie echt deprimerend om naar te zien. Die spelers die leren zitten. En ja, ik is er wat mis met de mentaliteit van deze groep? Ja, is dat, ja. Zoek dat nou eens uit. Wat wel lijkt dat allemaal. Dat is, als ik ze dan sjog, denk ik ja. Als ze juist dat denkt van die heeft er geen zin meer aan. Als ze juist goed ze op elkaar reageren in het veld. Als je goed reageert weer dat er een zindoelpunt valt. Of ergens op het veld een fout maken. Want hoe reageren ze dan? Dan is de commentaar en hoofdje schudden. En bij dat doelpunt van Twente, ik weet alleen maar welke, zit die Johnson. Die zit op een middellijne, pontificaal aan de boetenkant op een middellijne. En dan staat hij de hogere macht aan te roepen. Zo van jongens, werd ze me nou donder, dat weet ik net. Maar dit is echt verschrikkelijk. Ja, ik vond het echt blamerend. Ja. Ze weten hier naar Alex Bangura? Ja. Als je ziet hoe je de eerste helft begint, hoe je het laat lopen als team, hoe je elkaar in de steek laat. Ja, dat kan in de steek, ja, dat is het. Hè? Ja, dat is schokkend. Want uiteindelijk, hoe lastig het ook is, natuurlijk, het ziet er heel uitzichtloos uit. 8 punten, met nog 7 wedstrijden te gaan voor deze wedstrijd natuurlijk. Maar ja, dan vind ik één ding, zorg ervoor dat je het niet laat lopen. En dat hebben we met z'n allen gedaan, alle 11. Niemand uitgezonderd in de eerste helft.
Ja, Geert, verneemt zo dat er berusting is bij de Ja, spelers, nou, bij de technische staf? Yes. Ja, toch? Nou ja, Bij de directie misschien ook wel? ik denk het wel. Ja, ik denk dat ze het topjoen hebben. Ja. En Ulte, wie verliezen weekend nog wel positief. Er was zelfs nog een praatsessie west, oude Novazie. Ja, zo lullen we door. Ja, toch? Misschien werd er wel de volle praat. Ik weet het ook niet. Ik wist Maar ik vind het ook wel knap van Ulte dat hij alle keer weer positief is. Dan heb je weer een teleurstelling te verwerken krijgen. Ja. En hij probeert er altijd maar weer een positieve draai om te ik halen. moet wel eerlijk zeggen, ik ben vreed ook op een training best. En dan, dan is het toch nog best wel, spat er wel wat oor. Dan denk ik van, nou ja, zo toch een klapje kriegen net, maar het verliest in Twente, of het is in Emmen. Dat vind ik knap. Dat je dan Het kan toch, bij die wel geloofwaardig hoor. dat kan bij mij geloofwaardig worden. Ja. En toen hier Ulte nog een fantastische opmerking, die zei, it ain't over till the fat lady sings. Ja. Ja, komt uit de opera, hè. Oei, dat is de Fat Lady. Ja. Ja, de fat lady, hè. Ja. Mij wat. Ja, Maar in hoeverre is Ulte je schuldig gewoon? Ja, ik denk toch wel. Ik heb het gevoel dat. Dat ze alle jaar samen in voetballen, dan ben je misschien ook wel een minder trainer. Nou ja, ik weet niet of het een minder trainer is, maar ik heb wel het gevoel dat de chemie, omdat containerbegrip maar even de broeken tussen deze trainer en deze spelersgroep specifiek, dat het volstrekt over is. Dat het helemaal clear is. Nou, dat heeft dan net lang worden. Nee. Maar ja, het is ook alleen maar één groot tranendalwurm, toch? Of niet? Ja. De podcast van uw collega's bij de Kranten. En Marissa, de Kranten of Cambuur daar, die zei al. Ik denk dat die volgende keer trainer is bij Cambuur. Kun je dat wat vieren of is dat ik? Nou, ik vind dat het wel een beetje boven de markt hingt, ja, inderdaad. Want ik zucht die chemie net, maar dan moest ik even zien wat gebeurt er in die spelersgroep. Nou, ik een hele veel spelers voor. Ja. Er moet op heel op mij opgebouwd worden. Hoe is je relatie met Etienne Reijnen, de nieuwe technisch manager? Is het opeens een hele slechte trainer? Nou, dat denk ik nou. Ik weet direct net. Ja, maar als people manager maak je toch zwaar dat het hele team bij elkaar biedt. Dat je de koppen bij elkaar steekt. Maar het lijkt het nou wel dat het hele team uit elkaar Maar valt. vreeg je dit aan Ulte en dan zult zeggen, ik doe er werkelijk alles op. Oh, maar dat twijfel ik net over. En hij praat en hij docht en hij pept op en hij haalt metaforen uit de kast. En weet Maar ik helpt het? Maar het helpt net. Nee. Dus dan is het of die spelersgroep liet je in de steek. Dat hebben we natuurlijk wel vaker zien bij dingen bij betaalvoetbalclubs. Werd het net rint, dan komt er een soort, ja, hoe zeg ik zeggen, leidzaam verzet van die spelers. En die denken, ja, maar wij doen dit meer voor deze trainer. En het is over. En ik kan me ook wel voorstellen dat die spelers denken, ja, hoe moeten wij in godsnaam in zo'n wedstrijd dit nog rechtloeken. Dat is een missie in Nou, dat post. betekent net alleen dat de spelers, dat betekent de supporters, volgens mij. supporters, Maar zullen we even jaren naar je Ulte? Ja. Kijk, het is moeilijk, hè, deze situatie, om positief te blijven en energie te geven. Maar het moet gewoon. Want dit kan niet. Niet naar jezelf toe, niet naar je medespelers toe, niet naar je club toe, naar je supporters toe. Had je ook het gevoel dat ze elkaar in de steek lieten in de eerste helft? Ja, maar ook jezelf. Weet je, dat zat je terecht ook aan in de vraagstelling. Al doe je het voor jezelf. Al doe je het niet voor je team, doe het dan voor jezelf. Maar je wil ook zelf niet op een veld staan op deze manier, toch? Je wil niet achter je man aan hobbelen en met elk 1-2'tje weer denken, oh, waar is die bal gebleven? En dat is uiteraard heel goed door kwaliteit. Hoe simpel zat. Maar dat zit ook in karakter. Ja, Je kan absolute wil om in ieder geval het duel te maken. Maar ja, dan moet je ook wel in je duels komen. Want als ik de goals op terugkijk, niet dat we er niet stonden. We hebben genoeg mensen om in het duel te komen. Maar dan moet je ook wel een duel maken. Dan moet je ook wel spelen in het duel. Dan moet je je man aan kunnen pakken, kunnen tackelen, kunnen duelleren. In plaats van een metertje afstand houden en het laten gebeuren. Ja, eigenlijk fileert hij zijn hele elftal maar deze winnen. Hè? Ja. Nou ja, maar ik zei zeker, als ze samen in voetballen, ben je misschien zelf ook wel een hele slechte leraar. Nou ja, ik constateer dat het tussen deze leraar en deze leerlingen net goed zit. Nee. Ik vind het een beetje te kwart door de bocht alweer. Hij zit er al net zo lang, hè? Hoe lang zit hij er nou? Ja, zo'n december. Nou ja, hij november. had die spelersgroep net geesteld op een peerspelers. Nee, Ah ja, nee. Ik zag even naar de bestuurder aan deze tafel. die hier wel online. Ja, al lang hè, Ja, toch? weg met vast. Weg met Nee, daar ga ik geen oordeel over geven, jongens. Ik richt me op Heerenveen en daar hebben we vaak hele moeilijke besluiten moeten nemen. Nou, maar Guinness weer waarom naar de beslissing. Want Jo hebben echt een trainer die jong. Dat wist Johnny Jansen. Ja. Wat jouwt uiteindelijk dan, zonder het specifiek op Johnny te hebben, maar wat jouwt uiteindelijk de trosslag om te zeggen en nou is het clear? Omdat je op dat moment denkt dat als je dat besluit neemt, dat het beter is voor de club. En dan moet je je verantwoordelijkheid nemen. En dat hebben we gedaan. Ja, maar nou ziet Johnny er al wat langer. En ik ben wel maar Roelof eens. Hij zit er vanaf november, dus nog geen jaar hier. Maar het is wel vanaf dat moment al je net goed gaan. Ja, maar dat wie een ieder voor al. Dat waren zo'n Maar- veld van vorig seizoen het om in. Ja, maar toen wie het ook al mis. Hè? Dus, en toen is dat al je nog correct weer op het goede moment woen ze begrenzen. En toen hier ze ze dan jongende. Dus het een protte verbloemd. Maar het basisprobleem van Cambuur leidt hem in het net terugselecteren op een volle jaar moment
moment als Ulte kwam. Onder Henk de Jong hier de volle jaar terug selecteerd werden matten. Dat mag bij zo'n selectie. Want oors, ze zijn 2 keer kampioen geworden, zeg maar, in de eerste divisie. En toen hebben ze een heel seizoen in de Eredivisie goed dienen. En toen zegt het al gebeuren. En toen kwam er belangstelling voor hoedemakers, voor oren. En ze zei, ja, jongens, maar dan mag ze maar verkeerpen. Dan mag ze me trots selecteren. Isaac Calon rint gratis de dooruit. Dat wie toch met Bangura op die linkerkant de gangmaker. Valt volledig weg. Dus dat zijn al die wel dingen die mooi spelen. Ja, maar goed, Art de Graaf zei er altijd van, er had nooit concrete interesse geweest. Echt concrete interesse van hoedemakers en van Bangura. Er had nooit echt daadwerkelijk een bod op tafel lijn. Dat is wat Art de Graaf zei. Dat zal hij beter weten als ik. Maar dan is al dat gedoe uit de lofgreep bij zeker rondom hoedemakers. Dat lijkt me toch sterk. Maar ja. Nee, dat maakt niet uit. Maar dus in die zin, ik ben van mij niet eens hoe 4 keer dan Ulte dit kwalijk nemen. Maar nou komt er een punt. En daar keer het bij om. Dan begin je opnieuw. Wereldkampioenschap voetbal in december. Hij had rond de tijd gewoon om een boel op poort te zetten. Hij had het bestudeerd, had het analyseerd, had beslissingen namen, had van alles dingen. En dan was de eerste wedstrijd tegen Volendam. En dat zakte zijn kaartenhuis in elkaar. Rara, hoe kan dat? Ja, en binnen omdat het al heel dubbele wissel. En hij het net beter matje kunnen had. Hij had wel Johnson hellen. Nou, wie had er meer? Rienstra zit op de bank. Voor is wel op sterk voor de kleedkamer hellen. Ja. En maar hier die weer blesseerd. Die moest lang wachten. Navarone voor is een goede aankoop. Dat is prima. Maar goed, in elk geval, we vinden wel Oriens. Hij kan denk je niet in mijn hand brengen. Nee, dat vind ik maar wat denkst hij bloot? Maar wie niet kijkt heel streng voor Kees, hè? Ja of nee? Ulte bloot? Ja, ik denk wel dat hij bloot. Hij bloot. Goed zo. Dan naar Heerenveen. Heerenveen pakt zo'n punt nu de laatste 3 wedstrijden. Roelof Dossast al heel lang. Play-offs, 50-50. Wils wij altijd toch vrij uitgesproken binnen. Wij zeggen gewoon play-offs. Ja, hoor. Appeltje eitje. Moet je dat vertellen? Geen appeltje eitje, maar die gaan we wel halen. Ja, toch, hebben ze hem ook beloofd. Dus, ja, toch? Zo. Ja, en wat je beloofd hebt? Afscheidscadeau. Wij hebben dit vanaf het begin in deze podcast gezegd. Heerenveen, die helpt de play-offs. Ja, en de man van de laatste weekend, dat is Sidney van Hooijdonk. Vaak bekritiseerd. Maar had je daar op tegen doelpunten, Roelof, hebben we topscorer van Europa. Nou, net van Europa, maar wel van Nederland zou je dus correct. Ja, net van Europa, nee. Nou, Roelof. Ja, precies. Zeg het maar. Per weekend zei hij nog van, ik zou altijd kiezen voor Ulrikes in steeds van Sidney van Hooijdonk. Niets opportunistisch dan deze dat maak ik echt nooit zo. Nee? Dat is fake nieuws dit. Verder geen opportunistische wereld. Hè? Nee, helemaal niet. We zien het fragment voor de volgende. Nee, van Hooijdonk doet het prima. En de tandem Masaroui aan de linkerkant is natuurlijk heel erg lekker. Daar komt wat meer te varen. Hij krijgt meer de vastzetten van die zijkant. Dus dat is heel erg fijn voor Van Hooijdonk. Die iedereen heel goed kin. En dat is doelpuntenmatje. Dus dat liet hij nou ook zien. Het zal wel een street worden, maar man. Dat doet Vikas denk ik ongeveer. Dus dat is nog een beetje 50-50, denk ik. Ja, dat is wel 50-50. Nou, ik denk dat het nog wat meer dan 50-50 is. Want dus kan maar de topscorerslist er een bij pakken. En wat dat betreft die play-offs, ze staan nou wel even achtste nou, maar 3 punten voor op RKC, maar die had nog wedstrijd te gaan. Het doelsaldo van de RKC is ietsje beter. Wel lekker dat Feyenoord 4 win had van RKC, want daardoor is het nou nog 1 doelpunt skill ook. Dus het scheelt. Het is maar volgens mij nog altijd net spelen, het hele van die play-offs. Dat maakt echt nog. Ja. Nou ja. Flap nog 1 keer, laatste wedstrijd van het seizoen tegen RKC. Heerenveen op doelsaldo door. Oh ja. Oh ja, precies. Dat ken ik. Goede buur. Is het een goede buur? Goede buur. Ja. Dat zou mooi zijn. Even hier naar Sidney van Hooijdonk. Misschien wel de titel topscorer van de Eredivisie. Nee, eigenlijk heb ik nog niet met hem gehad over topscorer van Nederland worden. Dus eerst topscorer van Heerenveen worden. Nou, dat gaat denk ik wel lukken. En uiteindelijk moet ik gewoon zoveel mogelijk doelpunten maken. En dan, je bent afhankelijk dan van anderen hoeveel zij er maken. En dan kan je kijken van, zou het kunnen? Maar ja, het zou natuurlijk uiteindelijk, als dat zou lukken, zou het heel mooi zijn. Maar voor ons en voor mij zijn er de komende weken belangrijkere dingen eerst. Ik denk als je uiteindelijk straks teruggaat met 17 goals en een play-off plek. En uiteindelijk dan hoop ik ook play-off wins. Dan kan je gewoon terugkijken op een heel goed seizoen. En wie weet, topscorer van Nederland in de Eredivisie. Dat zou heel mooi zijn om mee te nemen. En natuurlijk, dat is wel als klein jongetje van droom. Maar voor nu nog niet hetgene waar ik op focus. Ja, Sien is natuurlijk Pierre van Hooijdonk, ooit topscorer van de Eredivisie. Heb je vaak contact met Pierre van Hooijdonk? Niet vaak, maar hij komt regelmatig bij de wedstrijden. Ik heb het wel eens met hem over zijn zoon gehad en gecomplimenteerd met de zoon die hij op de wereld heeft gezet. Even los van het feit dat we allemaal weten dat het een mooie voetballer is. Maar als mens is het ook een fijne vent. Prima gozer, Sidney, leuke jongen, gefocust. Ik had hem ook na die 2 doelpunten had ik hem op de app
We spreken elkaar en hij schakelt eigenlijk gelijk om. Hè. Want ik zei, dat waren de 2 met Sip op 2. Hè. Dus met andere woorden, je gaat het redden. Dat scheelt niet veel meer. En hij heeft het over de finales die nog komen en de play-offs die we moeten winnen. Niet halen, maar winnen. En het is een prof, op en top. Het is een fijne jongen. En ik ben heel blij voor hem en natuurlijk voor Heerenveen dat hij ook weer de doelpunten erin legt op het moment. Ja, maar als hij dus 2 keer scoort, dan begin je gelijk even te appen. Nou, niet op dat moment. Nee, toen moest hij nog voetballen. Ik wachtte nog op de derde op dat moment, dus ik was nog even bezig. Ja. Nee, maar daarna maar dat doe je wel vaker. Voetballers even appen. Michel Flap, Exxon dan even een appje sturen. Nou, jongens, waar ik een leuke band mee heb, zie ik geen enkele reden om dat ze nu dan niet te doen. Ik bemoei me er niet mee, maar ik vind het leuk om dat contact te houden. Omdat ik ook vind dat die jongens een belangrijke rol binnen de club hebben gehad en nog steeds hebben. Ja, je stuurde ook wel eens een appje naar Rolof. Nou, dat deed ik wel eens, maar de laatste tijd is dat wat minder geworden. Ja, maar voor mij deed is de relatie maar daar staat niks aan te grondslag dat dat niet meer zo is. Ik zou zeggen dat is misschien wel de beste beslissing ooit in jouw carrière. We hebben elkaar daar toch in gevonden. Nee, goed, want Sidney van Hooijdonk... Kijk, het laatste heb je al gestuurd, heb ik helemaal geen reactie op. Nou, dat is ook maar... Dat is niks voor mij eigenlijk, want normaal reageer ik in ieder geval altijd wel. Ja. Je bent niet geblokt trouwens, dat niet. Dat niet. Dat doe je dan anderen. Heb je daar nou een beetje spijt van achteraf? Waarvoor? Ik mag je zeggen trouwens. Hè? Waarvoor? Dat je op een gegeven moment Leeuwen de Krant niet meer te woord stond. Nee, daar heb ik nooit spijt van. Nee? Het is wel jammer dat het zover gekomen is. We zijn overigens volledig weer on speaking terms. Dat is ook Je goed. hebt geluncht, hè? Dat is ook goed. We hebben geluncht. En, op wie ze kosten? Nou ja, de club heeft dat geregeld. En je weet wie dat vervolgens op tafel heeft gezet. En dan weet je één ding zeker, als zij het doet, dan komt het dik in orde. Hè? En, pak je ze wel in? Nee, zo was het absoluut niet bedoeld. Ik denk wel, je wil nooit weggaan op zo'n moment met elkaar op die manier, zeg maar, op zo'n manier afscheid nemen. Dat wil je niet. En ik vind ook dat geen recht deed aan de zaak, want we hebben met de Leeuwen de Krant en ook ik ook altijd een hele goede relatie gehad. En dus op een gegeven moment is dat wat gebrouilleerd, om het zo te benoemen. Ik durf te zeggen dat die functioneel is. We hebben ook altijd gezegd dat is een relatie van Kees naar de Leeuwen de Krant. Dat is niet een relatie van de club naar de Leeuwen de Krant. Dus de club is altijd de Leeuwen de Krant te woord blijven staan, zoals het ook hoort. De club zei van, daar gaan we niet mee. Maar, nee, maar dat vond ik ook terecht. Daar was ik zelf ook groot voorstander van. Maar broodje tonijn, broodje zalm, wat lag er allemaal op tafel? Kip curry. Kip curry. Ja. Lekker? Ja? Niemand ziek geworden? Niet goed meer. Maar eigenlijk hadden jullie daarna zo'n foto moeten maken. Net als Ronald Koeman en de Fuller met dat beschuitje en echte boter. Ja, maar goed, niet strikt zei ik het door de topscorer Sidney van Hooijdonk. Hij had natuurlijk nou 3 doelpunten maken. Maar Heerenveen speelt bij Jos Boeten met 0 goals en 1 assist. Dat lees ik even voor onder speler van FC Twente. Michel Flap. Dag Michel. Hallo. Ja, want Michel, een rechtsbuiten die niet scoort, dat kan eigenlijk niet, hè? Ja, laten we het daar maar niet over hebben, jongens. Nee, want die laatste doelpunt, ik had het datum er nog even bijpakt, maar dat wist al vers nog wel uit te hollen. Wanneer wie het ook werd, die ene laatste doelpunt? Ja, dat was tegen Sparta thuis. 22 april, hier. Ergens ook in april. Ja, nee, want een soort mensen hier te lezen die het over de vloek van Flap. Het slag maar net om een doelpunt te maken in dit seizoen. En dat was wel echt een dingetje, hè? Ja, nou ja, ik moet zeggen, dat zijn niet de allerleukste dingen. Maar het werd vooral natuurlijk van de buitenwereld een groot ding van gemaakt. Ja, ik ben gewoon doorgegaan en blijven vechten. Zo kennen jullie me natuurlijk ook. En uiteindelijk moet hij dan wel een keer vallen. En gelukkig gebeurde dat tegen Cambuur, hè? Ja, nou ja, precies. Want er is natuurlijk een verliezer bij Heerenveen. Hoe speciaal is het dan om correct te scoren in Cambuur? Nou ja, als je dan tegen een club moet doen, dan tegen Cambuur natuurlijk. Maar ik zei het ook al toevallig bij Leeuwen de Krant. Er is helemaal geen haat van mij naar Cambuur. Maar je hebt natuurlijk een Heerenveen verleden. En helaas heb ik dan ooit een Friese derby mogen spelen. Wel in de jeugd. Ja. Maar niet in de eerste helft al. Dus dat lijkt me altijd wel heel mooi. Ja, maar goed, altijd zie je Robert Ruiter net slagen. Dat is wat de minste keeper van de Eredivisie, hè? Ja, daar doe ik geen uitspraak over. Oh, nee? Hij zat al lekker in Michel, hoor. Ja, ik vond zeggen, ik zette hem helemaal zelf op. En hij ging er nu in. En ik moet zeggen, ik heb dit jaar behoorlijk wat kansen ook op een lat en paal geschoten en weet ik wat allemaal. Dus dat gaat uiteindelijk wel aan je vreten. Ja, uiteindelijk gaat het ook om goed voetballen. En dat is, ik merk wel dat ik daar heel veel in terugkrijg van supporters, club, spelers. Is dat ik wel ook een belangrijke rol heb in het team en ook gewoon aan de bal. En ja, waar de buitenwereld natuurlijk alleen maar naar kijkt, zijn die goals. Maar dan moet ik zeggen, kijk zelf ook wel naar, hoor. Ja, wat had ze een soort reacties gekregen naar dit doelpunt? Ja, heel veel reacties eigenlijk. Minister-president nog gebeld? Van heel veel mensen krijg je dan in één keer belletjes en appjes en dat soort dingen. En dat vertelt ook wel hoeveel mensen er met je meeleven, weet je wel. Dat is ook wel heel mooi. Maar ja, uiteindelijk moet je zulke dingen ook weer filteren. Ik bedoel, ik vind altijd wel gewoon bizar hoe dicht het op elkaar ligt, zeg maar.
de held, om het zo maar te zeggen. En soms een beetje de slimiel. En die ruimte ligt zo dicht bij elkaar. En dat vind ik wel bij het voetballen eigenlijk echt bizar. Ja, niks. Dat is het opportunisme natuurlijk van de voetbalverhoord. Want daar is ook nog een sms gestuurd. Of een appje. Je bent zo oud ben ik ook niet. Nee, precies. Ik hoorde rekken mooi. Ik hoor Ferry nou wat zeggen tegen. Nee, maar ik zo nu dan een appje met Michel. En, dat maar dan heeft hem ook wenske. Maar het doelpunt. Vanzelfsprekend. Met name ook omdat het tegen DKV was, zoals wij dat dan zeggen. Nee hoor, gewoon blij dat hij een doelpunt maakte. En we volgen hem altijd. Zullen we hem ook altijd blijven volgen. En mooi om te zien dat hij goed in de wedstrijd zat. Ja. Want hij komt ooit nog weer waarom, toch? Vanzelfsprekend. Ja. Hij hoort bij ons. Ik snap eigenlijk niet waarom hij nog niet terug is eigenlijk. Wat zeg je, Michel? 100%. 100%. Ja, daar zijn we het volledig over eens. Dus. Ja, want er zit natuurlijk nog bij FC Twente. Twente zit nou 5e in de Eredivisie. Is AZ nog te pakken op het 4e plak? Nou ja, 3 punten. We hebben een beter doelsaldo. Dus ik denk dat ze de hete adem wel in de nek voelen. Ja. En als het net slagen, dan maak je hem misschien wel in de play-offs. Chin? Ja. Heerenveen. Ja, dat zijn altijd speciale potjes. Maar ja, wij willen natuurlijk gewoon 4e worden. Het is gewoon heel mooi dat je nog ergens om speelt. Weet je, dat is gewoon heel leuk. Dan ga je de wedstrijd ook anders in. En ja, we willen gewoon, net zoals vorig jaar, hadden we ook die 4e plek. Ja, dan heb je direct Europees voetbal. En dat is fantastisch. Ja, nee, dat snap ik wel. Want als Jim Chin Heerenveen voetbal had, Jim hadden we dit seizoen nog net winnen kind van Heerenveen. Zo is het. Ja. Nee, ja, dat wij eigenlijk niet gewonnen hebben bij ons thuis, vond ik eigenlijk al... Eigenlijk belachelijk. Ja, uit waren wij eerst zelf ook eerder meestal. Alleen beslis je niet. En dan zie je dat Heerenveen toch wel karakter toont. Je moet wel scoren, Michel. Precies. Dat en geen goal tegen krijgen. Nee, hij was ook koning van de wedstrijd, wist dat wel. Ik wist net dat het bestier. Ik dacht, de koning, die bestiert met Keertsen. Ja. Toch? Hebben we het al verneemd. Hebben we het al verneemd, hè, Keertsen? Maar Michel Flap is wel koning van de wedstrijd Twente Koning Toto. Ja. Maar dat was eigenlijk Gijsmal ook, hoor. Ja, eigenlijk wel, hè? Maar die is goed, hè? Als collectief speelden we heel goed. En was ook een jongen die had 3 assists. En ja, wij speelden in de eerste helft zo'n hoog tempo. En daar had Cambuur gewoon absoluut geen antwoord op. Ik moet ook zeggen dat Cambuur ook wel behoorlijk... Ja, daar heb je altijd met 2 dingen te maken, weet je wel. Zijn wij heel goed of zijn Cambuur een stukje minder? Slecht. Dus daar vond ik ook wel... Ik was er wel verbaasd van, eigenlijk. Dat het zou min wie? Ja, ik had wel verwacht dat ze wat meer zouden ingraven of echt als collectief zouden vechten. En het we hadden wel een vrij relatief makkelijke middag, zeg maar. Ja. Ik had het wat moeilijker verwacht. Ja. Maar Cambuur had hem er al een beetje bij Delloin, hè? Cambuur degradeert toch? Dat denk ik. Nou ja, ik denk eerlijk gezegd dat er 2 noordelijke ploegen uitgaan. Ja, dat denk ik wel. Ja. Hartstikke fijn, jongen. Dankjewel dat Steven aan de telefoon komen woerdest. Geen probleem. Jullie bedankt. Oké, man. Groetjes allemaal, hè. Hoi. Ja, ik kwam Andries Noppert nog zien. En die wie wel redelijk optimistisch. Nou ja, hij wordt nu geopereerd, dat is duidelijkheid. Jongens, deze weekend. Ja. En dat heeft lang in onzekerheid geleefd natuurlijk. En dan is het maar goed dat je een besluit neemt dat je die stap neemt. Want ja, zoals nu ging het niet goed. Dus hij moest wel die stap... Het wordt te lang, hè? Ja, het duurt te lang. Ja. En dan ga je achteraf vragen, had je het niet eerder moeten doen? Maar daar koop je niks voor. Hij heeft nu iets om naar uit te kijken en dadelijk weer te revalideren en er vol tegenaan te gaan. En ik heb het idee dat hem dat wel wat rust geeft. Ja, zullen we eerst even hier en dan praten we aan ze verder. Oer Andries Noppert. Deze blessure is gewoon bekend omdat het gewoon een soort tijd kost. Vroeger wien ze heel makkelijk, dan plaatsen we maar motjes. Nou, dat is dus die operatie. Ja, en dat gebeurt gewoon tegenwoordig niet meer, omdat ze graag willen dat het lichaam zelf herstelt. Nou, dat hebben we proberen en nou ja, daar ben we heel druk mee bezig geweest. Wat aan de onderkant goed ging, alleen aan de bovenkant ging het zo langzaam dat we verzonnen van, nou ja, dan moeten we voor plan een ander plan kiezen. En eigenlijk ben ik daar hartstikke blij mee. Ja. Budget wel, denk ik dat het einde seizoen is voor die. Als de hele situatie besjost, dan wij spelen natuurlijk ergens voor. En dat is je doelstelling om play-off te halen. Ja, als het heel kritisch is, dan zou dat eventueel theoretisch nog kunnen helpen. Ja, alleen ik moet heel eerlijk zeggen dat ik daar net echt mee bezig ben. Ik ben blij dat ik opereerd word en dat ik straks zo onderdeel uit kan worden van deze groep. En ik hoop nog dat dat dit seizoen is. Alleen ja, ik denk dat ik daar meest blij mee. Ik denk eerst dat ik zelf fit moet worden en dat is het allerbelangrijkste. Ja. Natuurlijk, ik is er heel nuchter en Sjen en dat is die verhaal. Maar ik kan me indenken van hij is natuurlijk een WK keept en het wie alweer Hosanna en hij is misschien in die gedachte ik wel van ja, ik maak je nog een mooie transfer. Je nou oerel en streek erin, hè? Nee, dat wil ik zeker niet zeggen. En natuurlijk is het een domper, dus nou Jos natuurlijk, ik hier me dit zelf. Ik word er ooit bij voorsteld. Vooral de periode die er nooit kwam, bij Heerenveen. Nou ja, er kwam weer een periode mooi oranje aan.
Daar hier ik eigenlijk zo graag bij willen zitten. Alleen, we kunnen emotioneel hege vlees springen. De situatie is zoals het is. Die is kloten. Klaar. Dan moet je de positieve dingen uit proberen te halen. En als mijn hele carrière besjost, heb ik al meer hobbeltjes aan. Dit is er weer in en je komt weer wat op. En als het goed in best bloed dan en in juni is volgens mij werd oranje, dan ben ik wel weer beschikbaar. Ja, dat zei de doelman van Oranje. Allereerst is het natuurlijk vervelend voor Andries Noppert zelf. Laten we dat voorop stellen. Ja. Maar dit is echt heel vervelend voor Heerenveen. Ja, nee, Andy stond natuurlijk geweldig te keeper voor hij naar het WK ging. En helaas vrij snel daarna de blessure kreeg. En dat is voor ons ook niet fijn. Nee, want ik bel jou tijdens het WK. En toen zien we nog van het operationeel tekort is voor het jongens. Hè? Ja, van, je doet bedragen uit 10 plus. Heel anders gezeten vandaag. Ja, ja. Trouwens, dat heeft niks met operationeel te maken. Nee, sorry. Maar dit even, ik blijf het uitleggen. Maar, ja, oké. Excuus. Nee, maar het was voor Andries zelf fijn geweest. Het was voor ons goed geweest. Maar uiteindelijk is het van belang dat hij gewoon snel fit wordt. En dat hij weer de training volledig kan hervatten en weer onder de lat staat. Ik wil wel de kanttekening maken in die zin dat Xavier het ook prima heeft gedaan. In de wedstrijden dat we hem nodig hadden, heeft hij er gestaan. Hij heeft ook wedstrijden gekiept dat hij punten voor ons gepakt heeft. Dus, heeft ook wedstrijden gehad, heeft hij punten gekost? Hoort bij het keeper zijn. Hè. De spits mist ook wel eens. Maar over het algemeen denk ik dat we blij mogen zijn hoe Xavier het heeft ingevuld. Ja, maar het is wel een domper hè, voor Andries Noppert dat we zo lang wachten moeten op zijn rentree. Ja, dat klopt. Als jij hoopt dan misschien nog die Nations League finale maar te pakken. Hè? Dat is in eigen land. Maar het Nederlands elftal. Dat zou natuurlijk wel heel leuk zijn als hij dat heeft. Ben ik heel erg benieuwd naar wat Koeman dan doet. Is het dan toch wel Silas of Noppert? Dat Koeman wel selecteert. Ja, natuurlijk. Als hem derde hoe is dan. Maar goed, hij moet natuurlijk wel eerst even fit wezen voordat hij het maar in Nederland. Dus, kun je dan weer een penalty pakken? Wer. Ja, weer. Zie je afvolsten. Nee, maar zit nog steeds was. Hè? Ja, dat zit toch zo. In Modric van Kroatië. Ja, bijvoorbeeld. Nee, nog even want je zei in het begin van dit programma van ik heb het beter dienen. Volmondig ja, ik heb het beter dienen als mijn vaarganger Luc IJzerga. Vul in volmondig. Nee, maar er is nog altijd een tekort. Het is helemaal niet om over te oordelen. Daar was alleen veel meer aan de hand dan alleen maar het tekort. En er moest heel veel gebeuren in de herstructurering van de club. En daar heb ik een bescheiden rol in gehad. En het is mooi om het zo achter te laten. Ja, maar het tekort is er nog altijd. Ja, en dat zal er ook nog wel even als je puur zorgen naar de cijfers, is er niks verloren. Nee, dat zal er in die zin altijd blijven. We hebben ook nooit gezegd dat het tekort volledig verdwijnen moest. Alleen het tekort moet beheersbaar zijn. En dat kan nogmaals ook doordat je omzet stijgt. En we hebben altijd gezegd, de kosten die je maakt moeten ongeveer gelijk zijn voor de jeugdopleiding. Moet ongeveer gelijk staan aan het tekort wat je hebt als club, operationeel. Nou, dat is nog niet in balans. Aan de andere kant zien we wel de stijgende lijn, heel duidelijk nu, wat er aan de hand is met de omzet. Potentieel wat er zit in de toekomst. Waardoor je in het geheel een gezondere club wordt. We blijven ook altijd afhankelijk, net als alle clubs in Nederland, van het verkopen van spelers. Daar zijn we echt niet uniek in. Er zijn weinig clubs met een operationeel positief resultaat. Dat zijn er 2 of 3 en dat varieert altijd. En dat zijn geen grote bedragen. Het is het bestaansmodel van een profclub dat je spelers verkoopt om beter te worden in de financiële huishouding. Maar joh, litte Heerenveen beter achter als doet je begon. Daar ga ik niet over oordelen. Dat mogen de mensen doen die daar, vind ik, vanuit de toezichthoudersrol een mening over kunnen geven. Ik heb er een goed gevoel bij hoe ik de club achterlaat als ik kijk naar hoe de werkvloer eruit ziet op dit moment. Met een groep enthousiaste jonge mensen. Die weten waar ze voor staan, de taken die ze hebben en die ook volmondig goed uitvoeren. Er zit echt een hele grote motivatie op de werkvloer. Ik vind dat er een prima elftal staat. We hebben doorgeselecteerd. Op het moment dat het moest, in de staf en in de spelers zelf. We hebben goede spelers gehaald. We hebben harde beslissingen moeten nemen. In het proces daarin. Dat begon bij een technisch manager. Uiteindelijk ook in een trainer. In een aantal spelers die weg moesten. Dat zijn niet de makkelijkste besluiten die je moet nemen. Die nemen niet alleen op een werkvlier. 14. En het waren hele moeilijke tijden in die periode, jongens. Ik heb echt nog nooit zoiets meegemaakt. Ik ben 63 om jouw vraag te beantwoorden. En ja, dat wie je vraagt, wie een constatering. Dat hoop je. Dat zal je personeelskosten. Dit soort dingen zal ik niet missen. Maar er zijn een aantal dingen, die kan je niet controleren. En dat was daar één van. En dan moet je dat soort besluiten nemen. En dat zijn hele zware besluiten, want het gaat over mensen. En dat zijn de moeilijkste besluiten die je kan nemen. Dat zijn nooit leuke besluiten. Maar het zijn wel harde besluiten die je moet nemen in het welzijn van de club. En die heb ik genomen, samen met mensen die daar mede voor verantwoordelijk waren. En dat zal ik weer doen als het voorbij zal komen. Omdat je daarvoor algemeen directeur bent van een club. Waarom moest je het eigenlijk doen? Want die personeelskosten zijn eigenlijk alleen maar stegen. Maar dat is weer een strategische keuze die je maakt. Want dan kijk je op een gegeven moment, we vergelijken even het spelersbudget. Het gaat ook om prioriteiten. En dan ga je even kijken naar de organisatie, hoe die was toen ik hem aantrof. Er was geen marketingafdeling. Er was geen HR-afdeling. Er was geen IT-afdeling, vaste afdeling. Mensen die daar zaten, die wisten wat dataverkeer was. Die wisten wat een HR-beleid was met een functieprofiel, met een functiehuis. We hadden geen marketing. We hadden geen
mensen, zoals we nu met de afdeling van Marco hebben, jonge jongens die weten wat het is om content marketing te maken, inhoud te maken, boodschappen te maken. Vandaag de dag wordt een wedstrijd gespeeld, bam, op de mail in één keer, op de app, op Twitter, op Facebook, op de sociale media. Daar worden berichten. We presenteren ons professioneel, we weten wie we zijn, we hebben data te verkopen voor sponsoren, maar we komen wel vanuit nul. Jongens, toen ik begon, ik heb het vaak gezegd, we hadden toegangspoortjes. Die deden het niet. En dan kwamen ze naar mij toe, meneer Roosmond, hoeveel mensen denkt u dat er in het stadion zitten? Dan zei ik altijd 14.623. Ik had geen flauw idee, want ze hadden 2 kleuren, rood en groen. En het was altijd groen, want rood werkte niet meer. Wat zie je aanstaan van? Ik ga eerst even heerlijk uitrusten. En dan ga ik me met alle plezier die ik daarin kan vinden enorm vervelen een tijdje. En dan ga ik ongetwijfeld weer wat doen. Want wat ik zeg, dan ga ik in de weg lopen bij mijn vrouw en die gaat zich daar maatloos aan irriteren. En ik kan ook niet stilzitten, maar ik ga wel eerst even de tijd nemen om goed uit te rusten. Want het is wel erg intensief geweest. Dat snap ik. Goed, wij hier een like- en win-actie. Jongens, dit is de 2 mokken van de podcast. Meestal koen dus een speciale limited edition. Hè. Ik ken het vaker nog steeds, Geert. Nee, maar dat is... Die mooie, trouwens, eigenlijk mijn hoes nemen. Dankjewel. Die is verdij. Ja. Maar alleen nog maar terug een bericht te liken op het riool van de social media. Ja. En dat had ze die. En we hadden 2 winnaars. Thea de Jong, die krijgt zo'n mok mij inhoud. En Wessel Gerritsma, je krijgt de mok. Maar de eerste, je krijgt de mok maar de peersoikers zo gauw als mogelijk tastjoert. Dan, de eindbesluit. Nog een peer overdenkingen. Komt-ie. Je moet kiezen en we komen er niet op terug. Goed zo. Zinnenbank of puur natuur? Puur natuur. Foppen of riemer? Natuurlijk riemer. Voetbal of hindes? Voetbal. Maak je dankzij voor je komst naar de Heel podcast. Na je weekend dan ben we er weer. Dan weer gewoon op de manje. En dan hebben we echt voor het eerst een hele nieuwsgierige rubriek. Geert, dan best ook vakantie? Ja. Dat is de rubriek net, maar dat is er net. Nee, dat is net de rubriek. Maar ik bedoel, ik begreep als ik voortgeen, dan is er... dat is de ronde van een nieuwe rubriek. Vernijing. Dat staan wij op uw leeftijd in het paard, Rosemond. Maar daar hebben wij met te leven. En daar hebben we vrede mee. Ja, daar hebben we dat is de nieuwe wel, hè, Rolf? Ik pas daarna op vakantie. Oh, heerlijk jongens. Nou goed, ik zou zeggen, ons nieuwe weekend, ons manje, ons de volgende keer. Dag.